Regulators! Mannen! It was a... Oh, Jerry is ook ongelukkig. Want as hy moet nog nie 'n drukkie kry nie, dan ons nog nie liefde nie, man. Weet toe? En die outie is ook so ongelukkig. Want as die man ook hier 'n druk op sy skouer kry, dan voel hy man weer alleen, man. Dan begin hy streden hier in hy kamer. Agter, dan kom hy sommer dwarsdeel tot die sitkamer. En as jy in die kombes kom, dan is het net panne en powder wat fly. As amper soos 'n Tyler Perry movie in real life, my broer, amon. En al die mense in die kus, skinde nog van haar kunsepa. En al my check net, die man net sommer net met violence groot geraak, man. En die mense kom vra nie, waar is aan die gang? Is okay as jy nie trakkie, maar hier is die neighborhood waar ons kinders al groot raak, man. Die appelval moes die ver van die lokasie nie, man. Of is het ook al ver van die boom af, man. And either way, dat is net een groot probleem, man. En die tijd wat die gaten zo kom, doen ze zo, man. Tom, tom, tom. Rooi lichte, die gaten zijn zo papoos. Skille kom nou ook, een ambulance. En niemand weet redden wat de hel is aan die gang. Je toe, allemaal een fokkel gewoon, die fokkel gezien, die zei fokkel. Is fokkel is niks, fokkel is toekom. Allemaal kent ze maar net niks. Niks is facts, een feit is om een man de kwara. Is fokkel is niks, fokkel is toekom. Allemaal kent ze maar net niks. Niks is facts, een feit is om een man de kwara. Weet je geworden als je een man in die donkere las kruk, dan gaan je zijn hart en zijn broek laat vliegen, man. En geen wonder in die straten reik net van bus, man. Want op elke hoekie en elke corner is het maar net alles was kruk. Nu is daar weer een Taliban los. Nu moet elke meisje een koes een keer, man. Is er rondom Tali. Je doet, it takes two to tango, man. Maar zij maakt ons ook hier mond op. Die moest alle mensen nog niet zeggen, sommige mensen, man. Nu zie je nou dat kennen dan, maar hoe komt vrouwen ook niet? Niet true, wat gaan dan? This is what's going on? Amai, want nou anders moet nog homieren. Nu kan ons niks zien, niet. Ons kan ons ook niks worden. Want nou kan ons focussen. Nu zie je dat. Daar raken onze kinderen nog weer grote lijnstralen, joh. Jullie rijden kinderen nog weer andere soorten van manieren, joh. Gaat als ze maar weer net terugkomen en leken ook om op te helemaal. In families moest die eerste mensen wat beginnen om de helemaal. In maandagochtend is het maar voorblad nieuws. Iemand